Eerst naar Den Haag. Daar zaten klimaatactivisten Stijn Meuris en Injas Schops in de rechtbank voor de eerste in een rij klimaatrechtszaken tegen een regering. In dit geval dus de Nederlandse staat, met de eis om de CO2-uitstoot drastisch te verminderen. Meuris en Schops zijn allebei bezielers van Klimaatzaak, de Belgische organisatie die binnen enkele weken eenzelfde rechtszaak tegen de Belgische staat start. Voor de grote uitstoot wereldwijd van broeikasgassen in de atmosfeer warmt de aarde op en zal volgens beste wetenschappelijke inzichten een gevaarlijke klimaatverandering ontstaan. De Nederlandse staat moet dringend iets doen aan de opwarming van de aarde. Dat is het standpunt van het Nederlandse Urgenda, hier voor de rechtbank van Den Haag. In de zaal zitten muzikant Stijn Meuris en Injas Schops. Binnen dit en ik geloof 5 weken doen wij hetzelfde in België. Er wordt dus de Belgische overheid of overheden voor de rechter gedaagd wegens het niet nakomen van hun eigen klimaatverplichtingen en doelstellingen. Hier staan ze een klein stapje voor en proberen wij te leren van het protocol, de procedure. Het Nederlandse Urgenda eist een vermindering van de CO2-uitstoot met 40% tegen 2020. En dat eist ook het Belgische Klimaatzaak. Het is eigenlijk een eis die vertrekt vanuit de wetenschap dat 195 landen van de Verenigde Naties allemaal samen zijn overeengekomen dat we niet boven 2 graden Celsius mogen stijgen. Want één keer als je boven die 2 graden Celsius stijgt, dan gaat eigenlijk de wereld ongecontroleerd veranderen. En vandaar dat wij eigenlijk gelijkaardig met Nederland naar een eis gaan om die reductie tenminste tussen 25% en 40% tegen 2020 te gaan realiseren. Dit is geen ideetje, een hobbytje van een paar geitenwolle sokkendragers en een paar BV's. Dit wordt gebackt door een heel team van advocaten, juristen, mensen met specialisaties, maar ook met wetenschappers. En de beslissing van de Nederlandse rechter kan wel een voorbode zijn. Dit zal een eerste indicatie zijn of dat maatschappijen, samenlevingen klaar zijn om die CO2-reductie ernstig te nemen. Het is niet 5 voor 12, het is echt 5 na 12. Ook in België wordt dus uitgekeken naar het vonnis van de rechtbank hier in Den Haag. Dat vonnis wordt verwacht ergens in juni. In België start de zaak van Klimaatzaak tegen de Belgische staat binnen enkele weken. Thomas van den Rijt vanuit Den Haag voor TV Limburg.